Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat beslaat de hele provincie Friesland. Dus ik skier ons eigen. En daar hebben we ooit een reportage maken. We zien terug van gewest tot gewest. Ja, daar gaan we wel meer reportages maken. Want van gewest tot gewest maken een heel soort reportages. En we willen daar zien wat in Friesland daar uitering kan. Dus skier ons eigen een dichtersfestival. Maar dan binnen het dichtersfestival van het Noord. Dus daar binnen Grenzers en Drin niks bij. Ja. Ja, had daar net een aarzeling van, mag dat ik zeggen? Wat mag ik daar? Ja, wat mag ik daar? Nou ja, Simon zeggen is natuurlijk, het is wel een Fries eiland, maar de Grenzer invloed is daar natuurlijk heel groot. Heel groot, ja. En door de breedte die je moet zien, dat een blad uit Grens eigenlijk, nou die hier dit mij organiseert en die hier dat dus ook Drentse en Grenzer dichters bij u nodig. Ja. Ik had ervoor gekozen om iemand te portretteren, Bartle Laverman, die eruit te pikken, maar echt de orde zitten. De reportage komt uit 2001 dichters op skier. Aan een bevreurde rivieren. Ook deze kamer heeft blinde muren. Tot aan haar bron verweert de woorden weer. Het is alsof ze binnen wordt gehaald als een vlieger en van ijs bent op te laten. Du bist faam. Nou bist de greep van Biel, de steel van Schop, de kaar biedt zwarte peert. Dat ik stuur nou lietse rozen mooi wit erin. En ik riet om haar hoos. En ik roek mij dit, winter, jest en simmer. Dat ik zet haar voor de spiegel, dat ze het inschenken. Friesk. Meest platland tussen meren. Her en der bulten met een kerk of boerderij. En altijd wind in je gezicht, zodat je wel moet, luidkeels en weinig. Als het land drassig wordt, met het woordenboek in je mond naar het dorp. Soms hele zinnen sprekend, maar liefst tussen koeien, zwijgen. Je doet mij aan het Dichtersfestival op Schiermonnikoog. Waarom? Nou, dit is eigenlijk een project van Ger Six en Trudy Kramer. Die gaan een hele serie portretten maken van Grenzers en Drentse en Frieske dichters en schrijvers. En van de afdeling Friesland ben ik dan de redacteur. Dus in die zin is het dan wel een beetje logisch dat ik er mooi doe. Kijk, in alle reguliere nummers staat een portret van Ger. Dat is afwisselend een Groningse, Friese of een Drentse dichter of dichteres of schrijver. In het nummer wat nu dus komt, staat uiteraard Gerrit Krol. Dat kan natuurlijk niet anders als PC-hoofdprijswinnaar. Dus dan komt er een Friese, dan komt er weer een Drentse. En Ger is dus prachtig aan het tekenen en kleuren. Ja, er was gisteren een moment en toen zat Ger, een van de dichters, had hij bij zijn hoofd vast en keek. Hoe keek je naar de dichters? Het licht was goed. Dus ik heb even zijn kop zo gedraaid zoals ik op zijn portret gezegd heb. Dat kan ik controleren. En als je nu naar Bartle kijkt, want die heb je dus ook geportretteerd. Ja. Nou ja, dat is een kwestie van het optellen van haren. Dan ben je er ongeveer. Dat is niet zo moeilijk. Waar kijk je naar? Nee, maar waar kijk je naar? Nou, er zit geen duidelijke lijn in. Dat bij diverse mensen verschillen. Ik vind een van de gedichten van Bartle over een koe die weggaat in een veewagen. Die vind ik mooi. Dan moeten er voor mij koeien op. Niks erbij? Helemaal alleen op de schilderij? Geen koeien? Kan je even je mond dicht houden? Nou, moeilijk. Nienke, ik wie al 3 keer die nacht het warme bed uitstapt om te zien hoe vier Nienke met kelje wie. Slappe banden en jaren als een ballon, dat het zo vannacht wel heven. Maar om 4 uur nog, zeger me aan, op 4 poorten, weerkagend van, wij zullen toch net beleven dat ze nou al melkes is? Dat beskamsen joeg ik mij nog maar een oerlijke del. Even domd. Om 6 uur laai daar liet zijn neeltje in een groppe, in een strand. Hier het me wel hebt.
dichter en boer. Ja. Mat dat in het Friesk? Nou, dat doet net speciaal. Want als ik nou in Twente geboren wie ik het in Twente dingen. En dan ik misschien ook boer geweest. Het dichtje mat in de taal van men? Nou, dichtje, zoals ik het toch, is natuurlijk wel heel primair. Je kan zeggen, ik ben wat een expressionist. En expressie had met emotie te maken. En het Fries is in toevallige wijze mijn eerste taal. Dus dan is dat ik het ding wat het dichterbij komt. Nienke is al oud, hè? Santje niet, ja. Ja, het is echt nog heel mooi stevig op de poorten. Echt een hele mooie sterke kool. En heel eigen wies. En je had in ko? Nou, ik hou dus 18 hoorn. Maar ik ben nou maar het bordje ophouden en Nienke is mijn pensioen. En Nienke die zal ik nooit terug in je opeten worden. Want die gaat deel van het team. En dus die bloot je zo lang als het kind. En dan, als het dan net mijn kind krijgt, een prikje van de veearts, denk ik. Maar dus net de noodslachting of dat soort dingen, absoluut. Joost is no zij en in het gedicht is het hij. Ja, dat is eigenlijk wel grappig, want officieel in het Fries worden de dieren met hij aansprutsen. Maar ja, in mijn dagelijks taalgebruik is het toch een biefke. Want ik had er altijd onder zitten te melken, dus dat is onder een bol is dat wat moeilijker. Dus in het normale spraakgebruik zeg ik dan zij, maar officieel is het dus hij. Grijns Ljouwert. Als de buien de put er even uit gaan en het licht oerdweelsk het land oerdraaft en doe bij Grieptjerk de bargenboeten erin sjocht, blauw van de blabze, wilst het waardsk de trein vol sjongt, god oh god, dan zoest wel leeuwenwollen, de kop stieft in de groen, of begreep een glimpje en die eerst braaidje, tik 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 tak, maar schmunten onder lauwers en die ruimbagen boppen viskvliet. Dan had je dit gedicht schreeuwen? In de trein. Je zit er soort in de trein? Ja, ik zit al 15 jaar reis ik van Snits naar Grijns, want ik heb mijn werk in Grijns. Nou ja, en meestal ga je net zo vol het doen in de trein. En, dan zie je dit soort dingen en dan kun je dat opschrijven. Waarom dichtsturen? Nou, dat merk ik wel een beetje in dit vers. Bij mij is poëzie toch, als ik het nou heel mooi zeggen had, een soort condensatie van waarneming. Dus, en eigenlijk is het ook leuk, want als dan letterlijk de versen weer omleest, dan herinnert die ik meer dingen. Want heel soort dingen die vergist. En als ik dit gedicht dan lees, dan schukt het beeld ervan. Op het gras van nacht zag ik mijn ouders zitten. Luchtig gekleed in voorjaarsochtendlicht. Ik herkende hen eerst niet aan hun gezicht, maar aan hun houding. Als vanouds in witte tuinstoelen naast elkaar, hun blik gericht verwelkomend op mij. Ik kwam niet nader, dronk het beeld in, het beeld van moeder, vader. En achter mij groeide de toekomst dicht. Een eindeloze stoet van kerels trok door de achterdeuren naar binnen en weer naar buiten, leek het wel. De eierhandelaar met zijn vierkante, griesholten eierkisten. De kruidenier, eerst om het boekie op te halen, later om de boodschappen te brengen. De Pietreulieboer met zijn hondenkar, de old-ijzerboer, de biestenkoper, de biggenkoper, de kalverkoper, de veearts met zijn Mercedes, de oldeling voor Opel. Dat is een oude historie. Maar oud komt nij voor het licht. En dat zo mishoudjet. Die knipt zijn haat stief dicht. Schilderie, boerwijze, leraarwijze en dichtje. Is dat dan te volle? Nou, het lijkt het misschien dat het een soort verschillende dingen binnen, maar naar mijn idee is het eigenlijk hetzelfde, alleen dan uit verschillende standpunten waar. Want de natuur en kunst, dat zijn eigenlijk wel de dingen die mij
nou ja, het meest loeken. En ik kan steeds in de natuur, ik in de kunst loeken. Dus ik ben eigenlijk maar met één ding bezig. En dat is? Nou ja, dus kunst en natuur. En dat bij elkaar bezitje te brengen. Waarnemen, zoiets. Ja, waarnemen. Nou ja, leven. Zwarte Wiever van Mathies. Nou, dat is wat ik heel belangrijk vind. Ja. Het laatste gedicht. Ja. Safriesk heet het. Want dat is ik een beetje, nou ja, een beetje zelfspot eigenlijk, mooi, dat Friesk. En dat begint niks romantiek blikt als het in dit begeerde land weer omkomst. Neer en nog warme staan, maar lange riegen, koude konten, skietskien in dik strieën. En op die plaatsen kregen ze managers. Ze maar alleen op toeristische heegtijddagen, krom van het gniezen, stront op een klompen om de boeren te hingen. Ik hoor al oude pakers, die het grutsk, maar tegen betaling, de lodder van het lucht helje, dat ze eer turfmais dolden. En ik viel het ik wel heren. Het is net jouw kar dat ik je fiets. Ik viel de Rijnwal, die jou mij op een jas smieten. De wind die jou sturen, om mij te bewarjen voor het hol. Der 2 vette been mij verwacht je. En een wilde vrouw, met helblauwe egen, vleeskokend in een ijzeren pot, werd het vuur neer onderdavend. En terugtraapjend vlok ik, waarom dochs? Waarom is laverman die samof Safriesk? Het was dus een verhaal van Bart Laverman over zijn werk, zijn leven, zijn alles eigenlijk. Ja, dat is, zijn vee. Ja, zijn vee, Ja. Ja, mooi. Dat Ja. is, want dat is nou iemand die weer wel aardig hing bij de meesten in die tijd, dacht ik. Ja. Ja? Dat er eigenlijk nog wel hoor. Jazeker. Ja? Ja. Hij had, ik dacht, vrienden hier, of 2 jaar in, had er nog een uitstalling gehad hier in Tresor. Dus hij maakt nog gedichten en hij schildert namelijk. Oké. Dus, ja. Nou, en de opnames weer in Hotel van der Werf in Skier. ja, daar weer een deel van de happening. Ja, daar heeft ooit een reportage gemaakt, maar die zullen een oren keer, want dat weer een fantastisch hotel. We gaan naar een oorwaardeneiland, met een haven, met visserij, met betonning, met alles, opleiding in de zeevaart. Dat is Skilge. En dat shot een toekomst in zijn eigen haven met drok scheepvaartverkeer. We zullen eerst naar de reportage in 1984. De haven van Westerschelling. Er is altijd wel iets te doen, want het is niet alleen de haven voor de passagiersboten van en naar Harlingen. Het is ook de thuishaven van Zesterschellinger vissers. Het is bovendien de plaats waar de loodsboot en de betonningsvaartuigen hun thuis hebben. En naast het schip van Rijkswaterstaat ligt de reddingboot Carlot. Schipper Jacobus Bakker is er iedere ochtend te vinden en zijn voorganger Jannes Toxopeus komt nog graag een praatje maken. En vertellen over reddingen van vroeger. Het was een kidsjacht ongeveer van een meter of 12, 14. En toen scheurden ze zeil een stuk. De motor kon er niet meer doen, helemaal, dan waren ze allemaal eb. En toen heeft hij zijn anker ervoor gegooid, maar ja, wat is dat op een jacht? Dat is een anker met een horlogeket eraan. En is hij steeds in de noordoostelijke richting afgedreven en kreeg hij veel te veel water en te weinig ketting ervoor. En toen kwam hij verdaagde die naar de gronden toe. En dan heeft de loodsboot, die was op een reden, Noordsvader van Doeksen. En die heeft ons dan gewaarschuwd en wij daar naartoe hebben wij dat schip vastgemaakt. En, nou ja, met veel moeite. En op een duur kregen we hem dan toch in de haven. De reddingmaatschappij is al 150 jaar actief op de Schelling. Het museum Het Behouden Huis wijdt er deze zomer dan ook een tentoonstelling aan. Met voorwerpen, prenten en medailles.
Vroeger toen konden de mensen ook niet zo gemakkelijk de kinderen naar school sturen, want er was weinig geld voor natuurlijk. Tegenwoordig is het allemaal wat beter, want je kunt nu beurzen en subsidies krijgen. Maar het is, automatisch gingen ze dus allemaal naar de zevendschool, de kinderen. En dan, dat was eigenlijk de enige hogere opleiding hier. En dan gingen ze varen naar zee. Dus een hele hoop de Schellingers, als je ze allemaal bij elkaar zou zetten op de haven, die dus gevaren hebben en die nachtvaren en die er iets mee te maken hebben, dan stonden hier een hele hoop mensen. De Koninklijke Noord- en Zuid-Hollandse Reddingmaatschappij heeft 2 schepen op het eiland. De Carlot in de haven van West en de strandreddingboot Nicolaas Marius. Er is ook nog een wipperploeg die over een snelle rubberboot beschikt. Er werken 5 mensen in vaste dienst en tientallen vrijwilligers. Hoe komt dat nou eigenlijk, die sterke band? Nou, dat we liggen midden in het water. En vroeger, toen er nog geen toerisme was, toen moesten de mensen eigenlijk wel naar zee. Ze gingen vaak 's winters varen en 's zomers boeren. Dus ze moesten, je moet ook wat verdienen. Ze hadden hier vroeger ook tamelijk veel visserij met mossels en kokkels en ook wel met gewoon vis. Maar ja, dat is allemaal wat door het toerisme teruglopen natuurlijk. Toen hoefde het niet meer. Al meer dan 100 jaar is er een zeevaartschool op het eiland. De Hogere Zeevaartschool Willem Barents. Er zijn in totaal 230 leerlingen en daar zijn zo'n 25 Terschellingers bij. Ik denk dat we straks vanuit koers terug kunnen gaan. Dat gaan we. Ja, hoor. Het is op de school mogelijk de omstandigheden tijdens de vaart op een schip na te bootsen. Ja, zo weet je wel, ja. Over en out. Bye. Ja, goeiedag, Brandaris. Zeg, ik heb de High Heat en de Klazina. De Klazina die is dus om 1600 Harlingen-Vlierreden vertrekt die. Heb ik van de Meulen gebeld, maar die zit even in zijn tuintje, denk ik. Maar dat wordt 1700 varen zeker, hè? Op de Schelling is de praktijk vlakbij. In de gaten gehouden door de kustwachters op de vuurtoren de Brandaris. Daar worden ook de loodsen opgeroepen om schepen van de Noordzee naar Harlingen te brengen. Terschelling is de thuishaven van de loodsboot Zeekoet. Een ideale en efficiënte plaats, vlak bij het begin van deze steeds drukker wordende route. En alweer een stukje werk dat met de zee te maken heeft. 251 mensen ongeveer zijn betrokken bij de zeevaart. En ik denk dat dat een hele belangrijke factor is die zou kunnen meetellen voor reders en ondernemers om daarmee rekening te houden. Als ik het zou mogen illustreren, dan zou ik willen zeggen dat de zoute lucht rond iedere Terschellinger wieg zit. Maar u zit niet aan de vaste wal. Ieder bedrijf en iedere dienst zal steeds die tocht naar de Schelling moeten maken. Niet ieder bedrijf, denk ik. Ik denk ook dat de rederij Doekse hier van Terschelling en DGSM hele goede aanknopingspunten zullen kunnen vormen om die taken hier te verrichten. De zeehond van de rederij Doekse wordt op het ogenblik verlengd om zijn bergingswerkzaamheden vanaf Terschelling beter te kunnen doen. De rederij, die ook de veerdienst onderhoudt, heeft zo'n 60 man in dienst. Eerst maar even sjorren, hou mijn kop wel even op zee. Nou, een andere grote werkgever is de DGSM, het Directoraat-Generaal Scheepvaart en Maritieme Zaken. Daar werken een kleine 70 man. Het is de dienst die de vuurtoren bemant, de loodsdienst verzorgt en de bakens op zee uitzet. En het zijn juist dit soort diensten die het gemeentebestuur wil behouden en het liefst uitbreiden. Wij als Terschelling willen niet een grote offshorehaven worden, die pretentie hebben we niet. Maar ik denk dat wij een hele aanvullende rol, juist ook in relatie met Harlingen, kunnen spelen. U weet dat het provinciaal bestuur van Friesland ernaar streeft
om van Harlingen een zeehavenstad van allure te maken. Wij kunnen ons daar als gemeentebestuur van Terschelling heel wel in vinden. Ik denk dat het zo is dat wij in het kleine supplywerk, om maar eens wat te noemen, het seismografisch werk, een aanvullende rol van betekenis daarin kunnen spelen. Dus we zien het als een twee-eenheid. U bent niet bang dat Harlingen alles weg gaat pikken? Nee hoor, daar ben ik niet bang voor. Terschelling wordt niet de haven waar alleen straks op 5 december Sinterklaas aankomt. Nee, dat dacht ik niet. Maar ik kan me wel voorstellen dat de bisschop van Myra dat doet. Omdat hij tenslotte ook de heilige is van de zeevarenden. Dus het is wel terecht dat hij dit jaar op de Schelling aankomt. Had Kiel een toekomst op zee? Dat tocht, de burgemeester Haaksman, die tocht dat wel. Net alleen nog op het toerisme omgaan, maar extra dat er oorwerk is. Nou, en er is natuurlijk een grote zeevaartskwallen. Er is een Lietse vissersvloot, die zal ik net groter worden. Maar daar hopen ze ook wel een beetje op. En er zijn nog andere activiteiten, zoals de betonning, de loodsen. En de KLM, ja. Dat is, ja. Dus nou, daar zou wat meer om warm hadden. Ik wil net dat dat zo volle worden is. Nee, de zeevaartskwallen is groter worden. Ja, maar het is wel een redelijk libbende haven, ja. Maar het is net van, dan leidt je toekomst. Nee, maar dat tochten ze doen wel. Ja, wat skillgevolg hier, weer dus een Rick Verliezen in de zeevaart. Ja. Hè? Ja. Zo'n als Michiel de Ruiter, die lijnen hier met hun hulpvloten van het ter zeevaart gaan. Hè? Ja, ik wil op Texel, maar ik wil op Schilder. Ja. En dat zul je hier Haaks, maar weet je nog horen? Dat weet ik net. Nee, Marinehaven zit er net in. Nee, dat weet je duidelijk. Goed. Dat is een reportage uit 1984 van het programma Van Gewest dat Gewest. Wel, het is een Sjen in Gewest-Friesland. Dat wordt takken wie gewerkt.